It's Onktime. Let's start the show. Beste kijkers, dit is Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Een bijzondere uitzending, vooral voor mij, want afgelopen zaterdag ben ik verrast geworden door Veldeke Remun. Die hebben mij onderscheiden met de Plume, zo heet dat, voor mijn inzet voor cultuur en taal in Limburg. Maar daarnaast heb ik nog een erepenning gekregen van Veldeke Limburg. Daar gaan we dadelijk alles over vertellen. Zo is het. En vervolgens gaan we het hebben over een theatervoorstelling, Witse nog, Koempel. De muziek van Carbone is eigenlijk de ruggengraat voor deze voorstelling. Die gaat over het mijnverleden, in het bijzonder de Beatrixmijn. En we gaan praten met iemand van de projectorganisatie en iemand die beelden heeft geschoten, een documentaire heeft gemaakt, Chris Trines. Ook hij is bij ons te gast in de studio. En het is weer bijna 4 en 5 mei. Belangrijke data's in het leven van de Nederlander. 4 mei herdenken we alle slachtoffers van de oorlog die is geweest en de oorlog die op dit moment spelen. En op 5 mei in Roermond vieren we dan, en in heel Nederland, de vrijheid. En dan is er een vrijheidsmaaltijd, ontbijt, op de markt in Roermond. Daarvoor schuiven aan 2 militairen die daar alles over kunnen vertellen. Dit is Midden-Limburg op zondag. Veldeke is de organisatie in Limburg die zich bezighoudt met Limburgse taal en cultuur. En dat al jarenlang. Maar in al die jaren is het imago misschien een beetje stoffig geworden. Maar dat gaat veranderen. Veldeke is on tour. Veldeke op paard, om het in het dialect te spreken. En daar gaan we over praten met een aantal mensen die hier zijn aangeschoven. En de reden dat ik hier alleen zit, daar kom ik zo meteen op terug. En dat is nog een verrassing. Te beginnen Wim Kemp, hartelijk welkom. Je bent de bestuurslid van Veldeke. Ja. Die hele tour van Veldeke, hè, van 18 april tot en met 16 mei gaan jullie door Limburg toeren. Wat is het idee daarachter? Nou, dus de tour van Veldeke Limburg. Ik praat even in het plat als je het niet erg vindt. Dat is de eerste na natuurlijk. Hè. Het is een tour die georganiseerd is door Veldeke Limburg vanwege het 100-jarig bestaan van Veldeke. En ze gaan naar diverse steden waar ze Veldeke presenteren met de plaatselijke Veldeke Kring. Afgelopen zaterdag Veldeke Kring Remun. Om Veldeke te presenteren en ook het dialect en de cultuur te promoten. Mm-hmm. Het bijzondere is, vond ik dat jullie daarvoor, of dat ervoor gekozen is om hele populaire muzikale acts in te huren. Je zou meer denken aan literatuur, aan dichters, schrijvers, een beetje het beeld wat mensen traditioneel hebben bij Veldeke. Ja. Dit vond ik wel een hele verfrissende keuze. Ja, dat is inderdaad wel een overweging geweest van welke kleur geven we in Remun aan dit 100-jarig bestaan van Veldeke Limburg. En inderdaad stoppen we veel energie in literatuur, in taal. Het ondersteunen van mensen die een Limburgs dialect boek schrijven. Wat veel vinden dat van waarde is. Maar dialect, dat is niet alleen iets voor een generatie die leest, die studeert en die met literatuur bezig is. Nee, het is ook de taal van de wijk, de straat, de mensen in de stad. En daar hebben we eigenlijk ons best voor gedaan om een fris, jonge performance uit te nodigen om haar ding te doen. Ja, want het is eigenlijk de taal van alle Limburgers, als ik het heel kort samenvat. Is dit nou ook een koers die in de toekomst wordt doorgetrokken? Dat je zegt, we gaan toch meer op die populaire cultuur richten? Ja, daar zijn we eigenlijk wel al mee bezig. Het is lastig om dat imago wat er vanuit het verleden ontstaan is, weg te poetsen. Maar toch proberen we weer jonge mensen te betrekken bij de activiteiten van Veldeke. Er zijn ook jonge mensen die methelpen aan het organiseren van activiteiten. En ja, goed, dan kun je denken aan Veldeke avonden, waar specifiek iets gepresenteerd werd voor jongeren, door jongeren. Het moet nog verder opgeboekt worden en uitgevoerd worden, maar we zijn wel de weg al op het gewoon. Ja. Kun je wat voorbeelden noemen van wat jullie dan in Roermond met name op dat gebied al hebben gedaan? Nou, in ieder geval wat leuk is, we hebben een Veldeke halfvaste spektakel. En dat spreekt jong en oud aan. Het publiek ziet ze ook wat kunt. We hebben de avond ingekleurd met een koor, de Remunse Gijs. Daar zit ook jong en oud in. Weer
daar komen we dadelijk over te spreken, reiken ook prijzen uit voor jongeren die zich op jonge leeftijd al bewezen hebben in het dialect en handhaving van cultuur. We gewoon zijn bezig met het organiseren van lees- en schrijfcursussen. En de Limburgse taal voor mensen die het niet spreken, dat is een aparte cursus, die kunnen ook haar taal leren. En dus is ze ook toch al, dus dat er jongere mensen aanschuiven. Het werkt al. Het begint te werken, ja. Nou goed, we zitten met 7 man in het bestuur en we denken nou wat we de komende tijd nog verder kunnen doen. We hopen ook dat het bestuur van Veldeke ook een verjonging tegemoet kunt zien. Maar dus wel dat de jongeren gaat terughoudend zijn om in een bestuur te stappen. Ja. Wel door ze geen activiteit uitvoeren. Een van de dingen die jullie een steuntje in de rug moet geven, denk ik, is ook de keuze van de provincie om eigenlijk meer te investeren in taal en cultuur. Een beetje in lijn met hoe het Fries eigenlijk zich ontwikkeld heeft. Dat is natuurlijk wel wat ouder, maar de status dan met name. Ja. Is dat iets waar jullie nu vruchten van plukken of moet het nog komen? Nou, dus is ook daarvan dat de provincie, die hebben eigenlijk vrij recent dus een forse investering gedaan om taal en dialect, Limburgse taal, dialect te promoten en allerlei activiteiten te organiseren. En inderdaad, de status van de Friese taal, daar zouden we dus ook willen nastreven en ook verkrijgen. Maar dat is niet wat ze binnen 1 jaar geregeld hebben. En het netwerk van activiteiten, ja, dat moet zich uitstralen eigenlijk over de hele provincie met niet alleen Veldeke, maar Veldeke moet aanzetten tot activiteiten. Andere verenigingen moeten die activiteiten dan ook oppakken. Oké, dus samenwerking is essentieel eigenlijk. Inderdaad. Ja, ook met onderwijsinstellingen. Bijvoorbeeld, ik weet dat je Fries kon je vroeger aan de universiteit studeren. Ik weet niet meer of het nog steeds zo is. Ja, maar ik denk dat de Limburger veel te rustig is en veel te gedienstig en afwacht. En ik denk dat als we het vergelijken met Friese, dan zijn we heel troe en dat duurt gaat langer. Ja, nou, zo kun je dat ook wel zeggen. Ja. Maar het besef komt wel dringt wel steeds verder in de gemeenschap hier in Limburg. Ja. Dat we behoud moeten hebben. Dat we behoud moeten hebben. Ja. Cultuur. Dus, Een van de dingen die jullie doen, je zei het net al even, is mensen stimuleren met een prijs als ze zich inspannen voor het dialect of voor Veldeke. En we hoorden al even, ze zitten hier normaal naast mij aan tafel. Carmen, hartelijk welkom als gast. Gefeliciteerd. Je hebt maar liefst 2 prijzen gekregen afgelopen zaterdag. Ze liggen voor je. Kun je ons even meenemen naar die uitreiking voor de mensen die er niet bij waren? Ja, dat was heel bijzonder, want ik werd gebeld door de redactie hier dat ik heel erg gewenst was op zaterdag, terwijl ik dan altijd werk, om toch maar een interview te komen doen. En dat zou in de weerstand zijn. En ja, ik wist ook eigenlijk niet hoe het om ging. Dat was ook heel vaag, dat hoeft bij mij ook niet. Ik gewoon altijd gewoon en ik zei het toch wel. En toen kwam ik daar aan en toen zag ik bepaalde mensen die ik al koos. Ik zeg, help me even, wat is hier te doen? Heb ik het gemist? Ja, zag ze, dan hebben ze de mail gemist. Want de Bas, de woontje over de Stichting van de Donderberg en de Donderbul, die zouden zich hier presenteren. Veel weten dat allemaal. Wist u dat niet? Nee, dat wist ik niet. Ik zeg, dat zou ik kennen. Maar dan komt ze, op een gegeven moment komt ze binnen. En dan zei ze, gaat meer lui. En dan zei zelfs die kinder. Toen keek ik mijn man aan van, wat is hier aan de hand? Dus dan begint ik het te dagen. En mam heeft de pluim 16 jaar geleden gehad. Dus dat is wel heel bijzonder. Toen dacht ik, oké, Carmen, ik denk dat ze een beetje de zak is. Ja, nou, dat bleek wel. Hè. Je bent gewoon dubbel gehuldigd, kan ik wel zeggen. Ja, dat had ik niet verwacht. Dus dan hebben ze de pluim dan van Veldeke Remun. En even later kreeg ik dan ook nog de erepenning van 100 jaar Veldeke Limburg. Ja, dat was helemaal bijzonder. Ja, dubbel gelauwerd. Je hebt het gekregen voor je inzet voor de Bonte Avondstichting. En je inzet daar ook. Je schrijft daar teksten, liedjes. Je doet misschien ook wel de regie, dat weet ik niet precies. Zeker. Wat doe je allemaal precies daarbij en hoe is dat zo gekomen? Ja, ik doe dat al vanaf mijn 23e. Train ik dansgroepen, zeg maar. En vanaf mijn 24e zijn we begonnen, mama en ik, met de kinderbonteavond op te zetten op het Donderberg. Vroeger deed ik zelf al veel toneelspelen. Je hebt ook veel gedanst vroeger. Ja, zeker. Ja, absoluut.
En deel uitgemaakt van de legendarische dansgroep Lightning. Maar daarbij waren weer ook de eerste garde, hoe ik in zo wat traditionele gardedansen, wat nu in Remun is, als eerste neergezet hebben in Remun. Dus dat is ook heel bijzonder. Maar dat trainen ze dus kinderen in toneel, zingen, dansen. En die leert ze dus eigenlijk om gaat anders te zijn, eventjes. Om met te gaan in de taal en de cultuur. En op een podium te staan. Ik zeg altijd wel een persoonlijkheid. Het is niet meer een kindje. En dat is wel heel bijzonder. Want kinderen leren dan ook wie ze met elkaar gaat bijzonders neer mogen zetten. En ze zijn trots op de taal. Ook al spreken ze normaal Nederlands of zijn het buitenlandse kindjes. Die mogen allemaal meedoen. En ineens kunnen ze platkallen. En voelt ze zich ook deel van de gemeenschap. Want het is heel vaak die van hun of die van hun. Maar op het moment dat ze samen een productie neerzetten, dus één deel. Ja, is fantastisch. Nou, je inspanningen zijn beloond. We hadden het al even over. Die uitreiking was zaterdag. Het was spannend. De weerstand was vol. En een van de mensen die het al ruim van tevoren wist is Rick Zwart, de man van Carmen. Rick, hoe was het om al die tijd je kies op elkaar te moeten houden? Ja, normaal lukt me dat ook niet. Normaal is het Carmen die weet wel van de rest gaat aan de eind. Maar het is me toch gelukt tot op het laatste moment wat ik net zag om het geheim te houden. Ja, hoe is het voor jou dat je vrouw zo in de spotlights wordt gezet? Ja, ik ben het anders gewend. Hè. Ik bedoel, ik ben de eerste 20 jaar van ons huwelijk in de spotlights gestaan met het voetballen. En toen zag ik ook van... je was een profvoetballer, voor de mensen die dat niet weten. Dus en nu staat het in de spotlights. Dus, maar wie het zegt, het is ook altijd de Limburgs. Hè. Eigenlijk een grote ambassadrice van het Remuns. Want daarom spreek ik ook af en toe een beetje Remuns. En misschien was ik wel de eerste leerling. Nee, maar het was gewoon die geheimhouding was wel wat te doen. Maar normaal het is gelukkig dat ik 7 dagen in de week werk. Dan zin hem alleen als het oog dichtvallen is toe is. Oké. Nou, ik ga niet op jullie huwelijkse perikelen in. Ik ga even kijken naar de buurvrouw Sylvana. Hartelijk welkom. Jij bent een van die jongeren die bij de Bonte Avondstichting en bij de dansgroep actief is. En dat ook al jarenlang. We hebben je ook wel eens hier zien optreden en ook bij de opening. Kun je eens vertellen hoe dat is? Hoe ben je erbij gekomen om te beginnen? Ik denk zo'n 11, 12 jaar geleden ben ik begonnen bij de bas. Omdat mijn neefje en nichtje daar altijd aan met gedaan hebben. En die zeiden, Sylvana, kom probeer dat ook, dat is leuk. En toen ben ik dus ook naar de bas toe gegaan. Samen met mijn zusje. Naar de kinderbointeavond. En dan kreeg je gewoon een tekst voor dich en probeer het maar met z'n allen te spelen. En dat hebben we geprobeerd en dat is altijd zo leuk geweest en zo leuk gebleven dat we het tot nu toe nog doen. Ja, het plezier spat er ook wel vanaf bij de meesten. Ben je nou ook veranderd door dit soort dingen te doen? Hè? Door op een podium te gaan staan en het gewoon te doen? Ja zeker. In welk opzicht? Ik heb dit altijd samen gedaan en daardoor ben ik nooit bang geweest om te presenteren voor mensen. Op school bijvoorbeeld, presentaties geven. Spreekbeurten, het ging allemaal prima. Ja. Want dat had ik toch al bij de kinderbointeavond gedaan voor heel veel mensen, omdat ik dat al zo lang deed. Ja. Okay. Ja, dat is ook altijd zo. Een kinder, ook al zit de zaal zeg maar met maximaal 150 man in de zaal. In haar beleving als kind van 4, 5, 6 jaar zitten er duizenden mensen. Ja, dat is zo. Hè. Voor een kind is dat heel groot. Hè. Net zoals wij naar een legere show gaan, dan is het weer, was dat zo klein, dat lokaal, zeg maar. En dat is, dus ze leren daar inderdaad spelenderwijs, steeds groter werd dat, om voor veel mensen zich neer te zetten. En dat maakt tegen een andere mens in het leven. Nou, het is in ieder geval een inspanning die begonnen is met jouw ouders en die je hebt doorgezet samen met heel veel andere mensen en die met een prijs beloond is. Toch nog even ter afsluiting terug naar de Velke op Paard Tour. Hoe ziet het vervolg van het traject eruit, Wim? Dan zou ik eigenlijk toch voor het gemak willen verwijzen naar de site van Veldeke Limburg. Zoals ik heb gezegd, er zijn een aantal steden die nog aangedaan werden en op 23 mei is eigenlijk het feest van 100 jaar Veldeke. En ik meen dat het een Sittel is, maar dat weet ik niet zeker. Maar ik zou iedereen willen verwijzen. Zoek de site op van Veldeke Limburg, daar krijg je alle informatie.
En voor wat betreft Romein, zoek de site op van Veldeke Romein. Daar ziet je ook de lijst van mensen die een pluim hebben gekregen vanuit het verleden. En die het allemaal hartstikke verdiend hebben. Net zoals Carmen dit jaar het verdiend heeft. Oké, nou het lijkt me een mooie slotwoorden. Iedereen hartelijk dank voor de komst hier naartoe. Carmen, nogmaals gefeliciteerd. En Dankjewel. ja, ik zie je graag weer aan mijn zij zo meteen. Zeker. Voor het volgende item gaan we over naar het dialect weer. Want ja, mensen, weten nog Koempel? Heel veel mensen weten dat, de Mien. De Mien was heel belangrijk in Limburg. Er zijn ook beelden van. Ooit is ze gesloten. Maar nu gaat het weer helemaal leven. We gaan terug in de tijd. En dat doen we met een concert. En daarvoor zijn Chris en Jolande hier om alles over te vertellen. Welkom. Chris, om met dich te beginnen. Ja. Du had heel schoon beelden, wat ik begrepen heb. Nou ja, ik ben zo'n 3 jaar geleden op het idee gekomen om, 3,5 jaar geleden, om een documentaire te maken over de mine die morgen op de Mijnweg zou komen. Dat uiteindelijk niet gekomen is. Ja. En wat dat betekent voor onze Roerstreek, dat is veel meer dan dat de meeste lui denken en weten. En wat bedoelt ze dan precies? Nou, de hele ontwikkeling van de Roerstreek, zoals dat er nu ligt, en het industrieterrein Heide wat er nu ligt, is eigenlijk een voortvloeisel uit die mine die in dat natuurpark zou komen. Nou ja, wie ik de research aan doen word, kwam ik bij Luc Wolters uit. Daar heb ik nog een keer te gast. Ja. Die heeft er een prachtig boek over geschreven. En dat heb ik toen als leidraad gepakt voor de documentaire die we gemaakt hebben. En vervolgens natuurlijk heel veel uitzoeken voor allerlei archiefbeelden en noem maar op. Eigenlijk was alles geënt op wat er zou gaan komen. Want die grote kerk bijvoorbeeld in Posterholt, die mega kerk wat daar neer is gezet. Nou, in Melik, een kerk van bijna 800 man. Oh, Nu is dat goed, want er komen appartementen in. Maar in Poster bijvoorbeeld een Groene Kruisgebouw, daar kunnen ze een half ziekenhuis in bouwen. En Pleunis in Vlodrop gaat van 1500 vierkante meter of nog meer winkelruimte, omdat door het mine zou komen. ja. Ja, het was al. Luc zal het zelf ook wel zeggen. In Roerstreek was ook de infrastructuur op een gegeven moment zodanig dat er worden zoveel leegzavers op straat dat ze de gezet kon lezen. Ja. Zonder Die Beatrix Mijn die moest eigenlijk de regio opstuwen in de vaart der volkeren op economisch gebied en op andere gebieden. Ja. Uiteindelijk is hij er niet van gekomen. Je hebt er een documentaire over gemaakt. Ja. Die documentaire beelden die zijn te zien tijdens een concert waar we Ja. het hier eigenlijk hier over hebben. 14 juni is dat met dezelfde titel die we net hebben aangehaald. Wat kunnen mensen dan zien? Dan gaan we straks kijken of wat ze kunnen horen in het concert. Ja, nou, tijdens het concert worden de liedjes gebracht van Carbon. Bijna allemaal van het album Wetse nog, maar ook van het tweede album wat er gebracht is. Maar we hebben ook heel uniek muziek van de Messieurs. En tijdens die liedjes laten we oude beelden zien van zowel de Beatrix. Ja, want er is wel degelijk gewerkt, er zijn 2 schachten Dat gelegd. is een begin gemaakt. Dus, en sterker nog, die kolenvoorziening op de Mijnweg staat nog steeds als reserve, nationale reserve, als het eens een keer nodig mocht zijn. Ja. En wij met tegenwoordig. Ja. Zo sommigen tegenwoordig is, zeker. Ja. Absoluut. En tussen die muziekstukken door en de leuke verhaaltjes van Henk Stijvers natuurlijk, laten we stukjes uit de docu zien. Niet de hele docu natuurlijk, maar de belangrijkste fragmenten daaruit. Wat heeft het ons opgeleverd? Wat heeft het ons bespaard? Dat soort items. Maar er zitten ook interviews in. Hè? Het zijn niet alleen beelden van Nee. gebouwen en dat soort dingen. Je bent ook met mensen gaan praten. Ja. Nou ja, Luc Wolters is natuurlijk een belangrijke bron geweest. Ik begin ook met het grapje als ik bij het Mijnmuseum bij hem binnenkom van God, je hebt dat boek geschreven. Vandaag is de overhoring. Die kan natuurlijk heel veel vertellen vanuit zijn boek. Maar we hebben ook met een planoloog gesproken. Midden op de Mijnweg zou Berkenrode komen. Dat is een dorp. Ja, dat kun je je nu helemaal niet voorstellen. Maar dat dorp zou er komen voor de eerste lijns hulp. Mensen die snel bij de mijn zouden moeten zijn als er een calamiteit is. Want voor de rest, voor de Koempel zelf, was dat niet meer nodig. Want de zelfkant,
Die was eigenlijk al aangelegd om de mensen die in het zuiden werken in de mijnen, want die mijnen die raakten uitgeput, om die op makkelijke manier naar Midden-Limburg te laten komen. Ja. Midden-Limburg zou het nieuwe mijngebied van Nederland worden. Ja, want ze hadden natuurlijk een beetje het zuiden als voorbeeld. Hè. Het is nu bekend, het verhaal van Schunk. Heerlen is heel te rijk geworden eigenlijk met die mijnen. Ja. Maar op een gegeven moment, nieuw beleid, opkomst voor het gas. De mijnen gingen dicht. Ook dat komt naar voren. Ja. Heeft dus heel veel welvaart gebracht, maar ook een klein, of een groot trauma voor Limburg, denk ik, mag je wel zeggen. Wat was de reden, want jij zit in de projectgroep Jolanda, om daar nu een voorstelling aan te wijden? Want die cd is toen heel populair geweest van Carboon. Wat was het idee daarachter? Dat weet ik eigenlijk niet zo goed, maar om de liedjes nog eens een keer naar voren te brengen en dat verleden te laten spreken. Want wie is de samenwerking tot stand gekomen, weten we dat? Nou ja, ik zit dus ook in het bestuur van Veldeke. Door Veldeke, ja. Jos Even is daar ook actief en Jos is voorzitter van de Philharmonie. En toen hadden we een 1-2'tje en toen zeg ik van, ik ben in Limburg geweest, Henk Stijvers was daar liedjes van Carboon aan het zingen. Is dat niks voor een keer om daar eens iets mee te doen? Ja, om dat hier een keer te brengen. En zo is het tot stand gekomen. Zo is het gekomen. Ja, juist. En dan moeten de liedjes nog goed gezocht worden. Ja. Ja. En dan moeten ze nog gespeeld worden. Dan moet het nog gespeeld worden, Ja. De muziek was voorhanden dan? De muziek was voorhanden, maar het moest wel helemaal omgeschreven worden naar Juist. arrangementen voor een harmonieorkest. Ja. Dus dat was nog een hele Want je klus. ziet het harmonieorkest van Neel. Van Neel, ja. Ja. En daar doen er nog meer met, heb ik begrepen. Big Ja, Band Booster het niet met. alleen het harmonieorkest, maar er moest natuurlijk ook dat carboongevul kregen. Ja. Dus Combo Boosten. Ja. Die Duit doen ook met. met. Ja. En die heeft ook heel veel weer moeten omschrijven om het geschikt te maken om in zo'n theater te brengen. Heb je al het gehoord? Nee, ik heb Heb nog ze niet nog gehoord. niet gehoord? Nee, ik heb alle Ik ook niet. ik heb alle filmpjes gemaakt, alles is klaar, Ja. maar ik mag nog niet komen luisteren. We hebben binnenkort een keer een doorloop en dan gaan we ook kijken of de filmpjes lang genoeg zijn. Ja. Dat zou moeten kloppen, want ik heb de originele muziek eronder gezet. Dus Ja. als het te kort is of te lang, dan hebben ze iets anders gecomponeerd dan staat er op de cd staat, Ja. op het album staat. Maar ja, Dus we iedereen zien is daar, erg enthousiast. Als ik het goed mag samenvatten, we zien door een live orkest, zeg maar, harmonie op de bühne zitten. Een groot beeld, of wie moet ik me dat voorstellen? Het werd, dat kan zich ook vertellen. Ja, het werd op een natuurlijk. groot beeld boven de muzikanten vertoond. De fragmenten uit de docu. Oké. Dus En dat is wat wel ook heel leuk is, uniek. we zijn ook heel milieubewust bezig. Oh ja, Want we hebben het decor van Frontstad en van het geluk van Limburg. Geluk van Limburg hebben we deels op een kop getikt en gerecycled. En wie hebben het allemaal op de bühne kregen, weet ik niet. Dat is het passen en meten. Dat is Ik heb een de tekening gezien en het komt helemaal vol te staan. Dus, Ja, fantastisch. Ik kan me voorstellen met zo'n ambitieus project dat je niet alleen zegt we richten ons op Roermond en Midden-Limburg, maar mensen uit het zuiden hartelijk welkom. Zijn jullie Zeker, daar ook actief mee bezig zeker. om die mensen binnen te halen? Nou, de PR-campagne is volop bezig. En social media werd ingezet. Dus dat sowieso. Er zijn Maar ze zijn al posters bijna gedrukt. uitverkocht. We zijn bijna uitverkocht zelfs. Er zijn posters gedrukt, we hebben flyers die uitgedeeld kunnen worden. En in juni komt er nog een campagne met grote driehoeksborden in Remun en omgeving. Dat werd een Hebben extra we ons nog- voorstelling. Hebben we ons nog zou uitgevroren zo of dat nog bekennen, wel ja. nodig was. Ja, dat maar bedoel ja. ik. Ja. Dat werd een Inderdaad. extra voorstelling. Ja. Want ik begreep van de 700 kaarten zijn er nog maar 100 te krijgen. Ja. Dus het gaat snel. Inderdaad, het gaat snel. Ja. Henk Stijvers is eigenlijk de man die een spil is in dit verhaal, muzikaal gezien dan, als het gaat om Carboon. Hoe staat hij erin? Waarom graag hier aan tafel willen hebben, maar ik begrijp dat hij niet altijd tijd heeft. Henk was super enthousiast. Ja. Sowieso. Hij heeft een hele tijd eigenlijk heeft er niks gedaan met dat Carboon. Maar op een gegeven moment is er weer gaan optreden. En Hij heeft ja, ook wat alle ik al dingen zag, gedaan, hè? ik Janssen kwam hem Wacht. tegen bij Limburg, Ja. in Limburg. En, Ja. in Heerlen is een aantal jaren geleden een aantal keren in het theater een grote voorstelling geweest. Met Carboon zoals ze toen nog kost. En inmiddels is er zo enthousiast geworden daarover. Ik denk dat er dadelijk ook met de oren gaat flapperen als er ziet wat er allemaal om hem heen gebeurt en wat er aan beelden allemaal is. Maar ja, hij is erg enthousiast. Schoon. Ja. Ja. Hij zegt wel, ik heb nog nooit zo dik hoeven moeten komen Moeten voor te repeteren, repeteren als wie dit. Wanneer is het voor dich een succes?
als de mensen met een glimlach naar buiten gaan en iets meer weten over het mijn historie van hier met de Limburg en wat de min ons eigenlijk allemaal opgeleverd heeft. Mooi, dankjewel. Zeker. Heel veel plezier Ja. en heel veel succes. Gaat helemaal goed Hoe komen. kunnen ze kaarten nog krijgen, die laatste 100 kaarten? Via de Oranjerie. Via de Oranjerie? Ja. Witse nog Kompel. Wetsen nog Kompel. Vrijheid is niet vanzelfsprekend. We zeggen het elk jaar en het wordt ook steeds meer duidelijk als je kijkt naar de actualiteit. Je zou bijna kunnen zeggen, de wereld staat in brand. Dus wees je bewust van wie je bent, wat je doet en de welvaart en rijkdom die we hier ervaren. En het is goed om daar eens wat vaker bij stil te staan. En dat doen we onder meer binnenkort op 5 mei met het Vrijheidsontbijt. En daarvoor zijn een paar mensen aangeschoven. Martin Hazebos en Marcel Menger, hartelijk welkom. Dankjewel. Martin, je bent vaker bij ons te gast geweest. Je bent onder meer bij de veteranenorganisatie hier actief. Ja, klopt. Ik ben voorzitter van de Wapenberoeps- en Veteranen Roermond. Ja. En ik ben voorzitter van de Stichting Limburgs Veteranendag. Ja. Die vrijheidsmaaltijd, we hebben dat afgelopen jaren ook gezien. Dat is dan voor het stadhuis, zijn heel veel mensen die krijgen eten en die gaan met elkaar praten. Jij bent ongetwijfeld wezen kijken de vorige keer. Nou, niet alleen wezen kijken, ik ben ook een beetje betrokken bij het voortraject. Hè. We zaten natuurlijk vorig jaar met 80 jaar bevrijding Limburg. Hè. Daar is dit idee ontstaan om het in Roermond te organiseren op zo'n grote schaal. Want dat gebeurt al in Roermond op wat kleinere schalen. Het is een initiatief van de stichting 4-5 mei. Ondersteund door het Veefonds, die daar financiële middelen tegenover stellen, zodat het ook op diverse plekken georganiseerd kan worden. En vorig jaar de gemeente heeft dat opgepakt om dat in een groter verband, om gewoon groepen mensen bij elkaar te brengen. We hebben dus die vergaande polarisatie op dit moment en dit is natuurlijk een fantastisch mooi middel om mensen die toch verschillende ideeën hebben over heel veel zaken, maar ook over vrijheid en wat nou vrijheid is, bij elkaar te brengen en met elkaar in gesprek te kunnen laten gaan en begrip te krijgen voor elkaar en elkaars ideeën. En dat we ook heel veel raakvlakken hebben, wat vaak vergeten wordt. Er wordt vaak gezegd wat de tegenstellingen zijn, maar we hebben ook heel veel raakvlakken met elkaar. Nou, dat is ook zeker. Alleen mensen zoeken elkaar niet op, waardoor altijd de tegenstellingen vaak erg belicht worden, maar niet de raakvlakken. Ja. En de mensen die daar deel aan nemen, worden die genodigd of is het vrij toegankelijk? Kun je daarvoor inschrijven? Hoe gaat dat? Nou, voor vorig jaar ook natuurlijk het speerpunt van onze burgemeester natuurlijk, het samenbrengen van diverse groepen in de Roermondse samenleving. Zijn er heel veel groepen uitgenodigd. Of er nu veel groepen uitgenodigd zijn, weet ik niet, want er is nu wel vrije inschrijving. Dus iedereen kan, en er zijn uitnodigingen door de gemeente gestuurd, staat ook op een pagina. Voor mij kunnen mensen nog steeds inschrijven, dus doe dat gewoon. Ja. Dus iedereen kan zich aanmelden bij het kabinet. Als we even teruggaan naar vorig jaar, hè, je bent erbij geweest. Ja. Misschien ben je wel aangeschoven bij een aantal van die tafels. Dan heb je zelf ook gesprekken gevoerd. Kun je daar iets over vertellen? Ja, kijk, de gesprekken die wij vaak voeren zijn, wat betekent nou vrijheid voor jou? Wanneer voel jij je vrij? Als ik daar zelf over nadenk, ik heb vorig jaar ook al wat van gezegd. Vrijheid in mijn ogen betekent niet dat je alles maar kunt doen en laten wat je wil. Vrijheid is dat je je kunt bewegen binnen de afspraken die wij als samenleving hebben gemaakt, onze normen en waarden. Maar er zijn ook wel groepen die vrijheid als beschouwen, ik doe maar wat ik wil, zonder dat ik ook maar iets rekening hou met de Je zegt eigenlijk vrijheid, jouw vrijheid eindigt waar de vrijheid van een ander ophoudt. Nou, daar komt het in principe wel op neer. Hè? Of andere mensen denken, ja, mijn vrijheid mag wel ten koste gaan van jouw vrijheid. En daar moeten we natuurlijk wel heel goed met elkaar over praten. En het is een heel abstract onderwerp en tegelijkertijd heel realistisch. Kun je nog iets herinneren van die gesprekken? Iemand die je gesproken hebt, dat je zegt, nou, die heeft een heel ander idee, maar ik heb daar... Nee, eigenlijk ik kan het even niet zo naar boven halen, zeg maar. Hoe was het gevoel? Kan je dat wel zeggen? Met wat voor gevoel was je daar of ging je weg? Nou, het gevoel wat je hebt, zeg maar, is in eerste instantie dat het best lastig is om mensen aan te spreken, zeker als het vreemden zijn. Ja. En daar is eigenlijk al een diepgaand gesprek, hè, want je gaat best de diepte in met zo'n gesprek. En dat aan een ontbijt. Nou, dan merk je wel dat zo'n ontbijt, zeg maar, hè, we zitten aan de ontbijttafel, hè, daar ontstaan gesprekken, dat toch wel wat doet ook om het gesprek op gang te brengen. Dat ontwapent, zeg dat maar. ontwapent, ja. Mensen,
de tralies worden in ieder geval een stuk naar beneden. Dus je gaat er best wel met een positiever gevoel. Hebben jullie ook geëvalueerd van hoe mensen dat ervaren hebben en of er eventueel nog iets uit voortgekomen is? Nou, wij niet, daar zijn wij niet in betrokken, maar ik neem aan dat de gemeente dat wel gedaan heeft binnen hun eigen kaders. Ja. Vrijheid wordt natuurlijk ook bepaald soms op economisch gebied of op andere zaken, maar ook op militair gebied. Dat is een onderwerp wat nu weer actueel is. De krijgsmacht is daarvoor om daarvoor te werken, om te zorgen dat dat gewaarborgd blijft. Maar ook dat heeft vaak een prijs. Dat is een van de redenen dat in deze dagen die thema's worden gekoppeld. Dus vrijheid, maar ook het nadenken over hoe die vrijheid bevochten is en bevochten wordt. En uiteindelijk ook het vieren daarvan. Ja. Jij bent bezig, Marcel Menger, je bent ceremoniemeester bij de herdenking, 4 mei. Ja. Dan sta je dus vooraan strak in het gelid en al die mensen staan daaromheen. Een deel oud-strijders, een deel bestuurders. Kun je me meenemen naar de ervaring van binnenuit? We zien dat natuurlijk op televisie. Hoe gaat het eraan toe? Ja, nou 4 mei, 's avonds, er zijn verschillende herdenkingen. Een van de zaken waar ik de paradecommandant ben, is bij het herdenkingspark in Roermond, bij het Nationaal Indië Monument. Het NIM organiseert daar een herdenking, daar ben ik de paradecommandant. En er is natuurlijk 's avonds ook nog bij het monument op het Sorbonplein een herdenking. Het is fijn dat de stoep daar weer dicht is. Ja. Hoe belangrijk is dat we dat blijven herdenken? Ik denk, jullie halen het zelf al aan in je introductie. De wereld staat in brand. Het is niet vanzelfsprekend. Ik denk dat het goed is om daarbij stil te staan. Dat is niet alleen dreiging van buitenaf, wat we natuurlijk zien. Het is ook de steun van een belangrijke bondgenoot. We hebben het over Amerika. Waar we steeds, wat zal ik zeggen? Dat is minder vanzelfsprekend. Dat heeft ons heel veel welvaart opgeleverd. Want door die steun hoefden wij minder te investeren in defensie en kon dat naar infrastructuur en onderwijs. Ja, ons geen zorgen te maken. Nee, precies. Dus dat is goed. Maar het is echt tijd dat we onze eigen broek gaan ophouden. Maar ik denk ook bedreigingen van binnenuit. Er zijn toch wel veel extremistische groeperingen, ook in Nederland, die een bedreiging vormen. Dus ik denk ook dat het niet alleen defensie is, maar bijvoorbeeld ook de politie, die ook gewoon zorgt voor orde op straat. Waar we over na moeten denken. Die mensen leveren ook een enorme bijdrage. De ogen en oren in de samenleving. Ja. En ik denk dat zo'n ontbijt, dat verbroedert. En het is natuurlijk een heel zwaar onderwerp. Tegelijkertijd denk ik, juist door dat je het daar samen over hebt, dat je misschien ook wel steun vindt aan elkaar. En denk, ik sta er niet alleen voor. En dat je daar op een manier energie uit kan putten, hoop aan kan ontlenen. Op die manier verder te gaan. Ja. Want ik had het al even in de inleiding met opzet, had ik het over het werk van de militairen. En je hebt het ook over het werk van de politieagenten. Ik vroeg me af, is het ook niet een taak van iedereen? Hè? Je hoeft niet gelijk in het defensief te gaan. Om samen die samenleving te maken. Hoe sta je daar tegenover? Ja, ik vind dat ook natuurlijk. Je legt me de woorden in de mond. Daar kan ik het niet mee oneens zijn. Ja. Natuurlijk heeft iedereen daar een taak in. Hè. We leven samen. Dus wat Martin ook al zei, dat betekent dat je... Natuurlijk heb je vrijheid, maar je moet ook de ander respecteren. En dat schuurt soms. Nou prima, dan heb je het daarover. En dan, als dat dan bij een gesprek gaat, zoals zo'n vrijheidsontbijt, dan kan je hopelijk meer van elkaar begrijpen en elkaars grenzen respecteren. Nou, maar we zijn natuurlijk bezig met een heel groot project in Nederland nu, hè, de weerbare samenleving. Hè, dat heeft hier natuurlijk rechtstreeks mee te maken. Mensen moeten natuurlijk wel realiseren, op het moment dat er echt iets zou zijn, dan is ons leger niet hier. Er is wel iets van het leger hier, maar ons leger is niet hier. Dus die weerbaarheid, die moet natuurlijk ook vanuit die samenleving kunnen komen. En die ondersteuning moet ook vanuit die samenleving Absoluut. komen.
Wat ik vorig jaar al een keer geroepen heb, en dat roepen wij ook vaak tegen kinderen in projecten die wij met kinderen ook doen. Is van, god, we hebben 80 jaar in vrijheid geleefd. Hè, daar hebben wij voor gezorgd, hè, de oude generatie. Wat denken jullie nou eens na over hoe jullie denken dat jullie de komende 80 jaar die vrijheid die we nu hebben, kunnen bewerkzelligen? En dat is altijd wel een heel mooi. Dan komen ze met de meest mooie ideeën om dat Noem er eens een. te realiseren. Ja, sommige zijn heel, ik wil bijna zeggen naar de flauwe power. Hè. We moeten elkaar allemaal weer gaan omarmen, allemaal elkaar lief vinden. En dat zijn ideeën die kinderen gewoon hebben van, god, ja, andere kinderen Misschien kunnen... volwassenen ook wel. Ja. Nou, ik hoop dat de volwassenen dat misschien ook wel weer krijgen. Dat hebben we natuurlijk in de jaren 60 snappen, gehad. ja. We houden van iedereen, iedereen houdt van elkaar. Maar veel kinderen hebben gelukkig nog dat op die leeftijd, een bepaalde leeftijd, nog dat idee, zeg maar. Sting heeft er ook een mooi liedje over gemaakt. Hè? I hope the Russians love their children too. Ja. Maar dat hoef je niet alleen de Russen toe te passen, hè? Maar dat kun je Op natuurlijk iedereen. ook breed. Maar wat wij proberen, en er werden net al 2 herdenkingen aangegeven. Wij zijn natuurlijk ook bezig, en dat weten jullie ook, met het project adoptie van oorlogsgraven met scholen. En nou, bij Om de jongeren er meer bij te betrekken eigenlijk. Ja, om de jongeren er juist daarbij te betrekken. En nu bij de herdenking in Herten. Ik ga niet in de details op, maar bij de herdenking in Herten heeft de Hubertusschool nu een graf geadopteerd. En die zijn ook bij de herdenking betrokken. En wij betrekken natuurlijk ook de scholen die de andere een aantal graven bij de herdenking Oude Kerkhof. Dat is heel goed voor de bewustwording natuurlijk, voor de offers die gebracht zijn, maar die ook nog gebracht zullen worden. Precies. En ze krijgen daar een les bij, ze krijgen een rondleiding erbij. Misschien mag ik een oproepje doen aan scholen die misschien kijken van, nou, we hebben nog een redelijk aantal graven beschikbaar. Dus als je als school daar geïnteresseerd in bent, zou ik zeggen, nou, neem contact met ons op. En we kunnen daar gesprekken over voeren in welke wijze dat ingevuld kan worden. En ik denk, zeker voor het voortgezet onderwijs met de klasse burgerschap doen, met bijvoorbeeld het Roercollege. Ja, dat zijn verschrikkelijk mooie invullingen van een stukje burgerschap daarin. Zeker. Maar je noemt offers, maar daarmee zet je het juist ook wel weer heel zwaar aan. Maar dat is wel de bewustwording wat de jeugd vaak niet heeft. Ja, ik ben het eens dat er bewustwording moet komen en dat het is echt een mindset die moet veranderen. We hebben het heel lang goed gehad, daar hebben we het over gehad. Maar die mindset die moet zijn, we kunnen ook gewoon heel veel. We hebben het nooit gehoeven, maar nu moeten we wel met z'n allen weer de schouders eronder en aan de bak. Ja. Maar daar hoef je niet zeg maar al te zwaar over na te denken. Het is niet zo dat er dan offers worden gebracht of zo. Het moet geen doomsday story worden, dat vind ik niet. maar een gezonde weerbaarheid. Ik zou het juist op een positieve manier benaderen. Dat zeggen van, je hebt het ook gewoon zelf in de hand. Wat je eraan doet en die vrijheid die we hebben en het geluk wat we samen hebben. Ja, dat hebben we zelf in de hand. En die kunnen we moeten we het is niet vanzelfsprekend. Ja, het is niet vanzelfsprekend. We moeten wel iets gaan doen. Ja, nu. En dat is die mindset. En als dat in zo'n vrijheidsontbijt onderwerp van gesprek is, dat lijkt me heel mooi. Is het iets voor jullie om zelf aan te schuiven bij het ontbijt? Misschien Nee, met een iets minder sowieso. intimiderend uniform. Gewoon, Ja, vind je het intimiderend? Ik vind het zeker niet intimiderend. Nee, maar ik kan me het voor sommige mensen kan me inleven in andere mensen. En dat het misschien wel zo is. Dat ze denken, nou, ik denk dat het heel belangrijk is. Zo'n hoge meneer. Het is een uniform, hè, dus Ja, natuurlijk juist. schept dat wat afstand. Natuurlijk, ja. Aan de andere kant, ik weet ook zeker Martin en ik ben er trots op om het te dragen. Dus, en als je het draagt, dan kan je er ook over in gesprek. En jullie zijn heel toegankelijk. Maar goed, mijn vraag was eigenlijk niet zozeer over het uniform, maar gewoon gaan jullie in gesprek met gewone mensen? Want dat lijkt me wel heel waardevol voor die mensen, maar ook voor jullie. Ja. Ga je dat doen? Ja, waarom niet? Dat doen we op verschillende momenten. Ja, tijdens die vrijheidsmaaltijd. Hè, maar je weet dat Erik Munniks organiseert tegenwoordig ook voorstellingen, oorlogsfilms in het Royal Theater. Binnenkort 3 mei is de volgende. Ja. Daar zijn ook veel veteranen bij. Wapenbroeders zijn erbij. We nodigen ook gewoon mensen die geïnteresseerd zijn op die voorstellingen zien uit om samen met ons dat gesprek te voeren. En wij doen dat ook natuurlijk met de themalezing die wij organiseren, die voor iedereen openstaan. Waarbij we gewoon militair, niet iedere militaire veteraan, maar wel elke veteraan is natuurlijk een militair, maar die ook samen te brengen met gewoon mensen, inwoners uit Roermond en daarmee de gesprekken te voeren. En het gesprek over vrijheid te blijven voeren. Een gesprek over vrijheid te blijven voeren. En
En we hebben het Witte Anjeperkje, daar doen we een project komend. Misschien is het wel leuk, is er wel een pilot, of tenminste iets nieuws, zeg maar. Een primeur. Een primeur, inderdaad. Wij gaan het project doen, Ontmoet een veteraan. Dat doen wij bij het Witte Anjeperkje op het Münsterplein, bij het monument, bij het fontein die Roermondse mannen aan Roermondse vrouwen hebben geschonken. En daar gaat in de zomerperiode op zaterdag in juli en in augustus, op de zaterdagen, komt er wel uitgebreid, is daar een veteraan aanwezig waar mensen mee in gesprek kunnen gaan. Okay. En dat doen we als een pilot om te kijken of dat aanslaat. Nou, heel interessant. Ja. Fijn dat jullie hierover wilden komen vertellen. 5 mei is in ieder geval de vrijheidsmaaltijd. Ja. En jullie gaan er naartoe, ook net gehoord. Dus veel plezier. Zeker. En dank voor jullie goede werk en dat jullie hier wilden zijn. Nou, dankjewel. Dankjewel voor de uitnodiging. Ja, beste kijkers, dit was Midden-Limburg op zondag. Dank aan de gasten in de studio. Dank voor het kijken. En heb jij nou een mooi verhaal of een mooi item wat je hier onder de aandacht wil brengen? Laat het ons weten en wellicht nodigen we je uit hier bij ons in de studio. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.